John Cleese is als een rockster onthaald in Eindhoven. De wereldberoemde Britse komiek kwam een 130 meter lange tunnel openen. De muren van het dommeltunneltje zijn door een lokale graffiti kunstenaar voorzien van de fameuze Silly Walks uit een sketch van Monty Python. Cleese heeft in zijn leven wel meer geopend, maar dit was nieuw voor hem. tunnel, tunnel. waste disposal oh, eh? oh. Clees verwachtte ongeveer 60 mensen, maar dat liep dus even anders. Dat hij zelf de tunnel kwam openen was trouwens een kwestie van slim plannen. De 76-jarige komiek treedt vanavond op in Heerlen en zijn management vond het geen probleem om hem voor dit klusje even te laten stoppen in Eindhoven. Op één voorwaarde dat hij zelf geen silly walks meer hoefde te doen. Volgende week staat Klees trouwens ook nog in Groningen en twee keer in Carré in Amsterdam.